Nou, het is natuurlijk een heel mooi instrument. Het ziet er mooi uit. Het kan heel veel dingen. Luid, zacht. Jesse is slucht op het maatje van muziek. De finale wordt morgen in Den Haag houden. De winnaar krijgt professionele begeleiding en solo-optredens. Ze kan de liefde van de muziek verder ontwikkelen worden. Ik ging vroeger wel vaak naar concerten van de bruisband waar mijn zus dan in speelt. En ja, ik vond de trombone gewoon echt het mooiste. Jesse is ook echt een muzikus. Je hebt ook mensen die spelen de noten, maar eigenlijk, ja, je doet het trucje, maar je snapt niet waar die muziek over gaat. En Jesse die voelt dat en die kan dat ook gewoon op een podium laten horen. Ja. Heel veel succes, jongen. Bedankt. En winnen, hè? Ik stel mijn best wel.